ik sta naar het Dokkum Open Air. Ik heb de leers nog niet. Ja, ik heb geen kapleers. Dus ik dacht, nou, dit moet ik kennen. Dat is wel een soort van hip. Maar ik ben heel erg benieuwd. Ze bouwen het nog wat op. We zijn backstage nou. En eens even zien of iemand van de organisatie kunnen spreken. En hoe het eruit ziet. Ik ben heel nieuwsgierig. Dit is Inge. Ja. Inge, kan je heel kort jezelf even voorstellen? Ja, ik ben Inge. Ik doe de PR voor Dokkum Open Air. Dat doe ik nou al een jaar of 4, denk ik. Dus, ja. En kan je eens kort vertellen waarin even naar het podium dan? Dit is de mainstage, toch? Ja, klopt. Dit is de mainstage. Hier speel je alle grote bands mooi. Ja. Dus dat, En wat binnen die grote bands? Wie speel je hier? Ja, nou, van de Joen speel het dan nog Testament, hele grote Amerikaanse trash metal band. Ja, dat is fantastisch. En morgen krijgen we zelfs Doro. Dat is echt de grande dame van de heavy metal. En ik ben hartstikke blij dat zij hierheen komt. Want hoe ging dat georganiseerd? Want ik lees dus iets op je website van dat het destijds, of tenminste het concept, dat is ontstaan in 2012 nog een aantal jongens. Dus dat is jongensdroom. Ja, het weer een jongensdroom van een paar vrienden hier uit de regio, uit Raad en Bornholm. Ja. En die hadden zoiets van, er is eigenlijk wat te dwaan hier in de regio. En ze willen gewoon graag wat leukere bands hier in de helft. Ja. En toen konden ze de oude zanger van Iron Maiden boeken. En dat is Slaggen. En zo titiet is het eigenlijk zo. Ja, Else hier of om de 2 jaar is het Dokkum Open Air. Ja, maar dat vreeg ik heel wat van. Deze even zien, ik ken wel hier. Dat vreeg ik heel wat natuurlijk van. Want het is ook vrijwillig. Vrijwilligers, buurtbewoners, bedrijven. Hoe ken dat? Ik ben niet al een metal fan die dat ziet hier van Dokkum. Ja, het is een hobby. Het is een hobby. Ja. Kijk, als mensen in het weekend te sporten. Wij binnenkort hier terug binnen met Waanden met Dokkum Open Air. Ja, was leuk. Allemaal vrijwilligers. We zijn 130 vrijwilligers hier rondrennen. En die werk je gewoon soort vrijwilligers. Ja. En dan ben je hier uit de buurt? Of, ja, vooral uit de buurt, maar ze komen ook wel uit Orenplakken, de provincie. Want hoe vier het Dokkum Open Air? Is het, ik kwam meestal, hoeveel verwacht je in het weekend? We verwachten in het weekend zo'n iets 4000 mensen in 2 dagen. Ja. En ze komen overal. Ik krijg nog contact met iemand uit Mexico. Die komt hierheen. Er binnen kaartjes verkocht in Finland, Schotland, België, van zelfs Duitsland en protten. Dus, maar wat is het concept? Wat maakt het zo uniek? Behalve dat het op vrijwilligers draait natuurlijk. Het is gewoon een heel smoek feestje. Het is heel kleinschalig. Ja. Mensen vinden het leuk. Het is een beetje dat reuniek gevoel wat mensen vroeger bij Waldrock hier, bij Waldrock in Burgum. Ja, dat vinden ze nou weer om hier op Dokkum. Ja, en dit wordt morgen uitzonden op Noorderwien. Dus de meesten die dit mooi zeggen, die kennen natuurlijk nog komen. Welke zoen ze moeten komen? Wat zijn nou de bands die Vreet Joen en Steun hier optreden? Van zoals nou jongens, Vreet Joen is natuurlijk Testament. Fantastische grote band. Together met Metallica en Anthrax houden ze eigenlijk de trash metal uitvoeren. Ja. Dat is natuurlijk fantastisch om die eens te zien. Protte bands aan morgen dus Doro, de grande dame van de heavy metal. Maar ik ben als Vinterol vanzelfs een hartstikke leuke folk metal band. En wat ik wel gerust binnen is dat we 2 hartstikke leuke openingsacts hebben. En morgen speelt dan Kjeld, een black metal band hier uit de Woon. En van de middag speelt dus 13 Steps uit Ljouwert, een leuke hardcore band. Ja, en dat is echt mooi dat die dan de rond te krijgen om voor zo'n groot publiek te spelen. Dus dat Willem Warpik altijd zei, net stinnen, maar erheen. Absoluut. Okay, dat is het motto. Dat is het motto. Want je hebt hier een podium, dit is de mainstage. Ja. En je hebt daar een podium. Ja, dat klopt. Ja. En dat is de camping. Ja. Hoeveel mensen staat er? Vrienden hier, we staan 900 mensen op de camping. En ik denk dat het dit jaar wel weer slaat. Dus mensen kennen nog heen, er binnen. Ja, er binnen nog kaarten. Ja. Dus, maar net te lang wachten zit ik. Nee, dat heb ik er ja. Nou, dankjewel. Dat is succes. En er is lekker van genieten natuurlijk. Het is een beetje mooi waar, want het is echt wel een beetje een drekbende. Ik denk nou van god we me rennen, maar... dat valt nog wel heel erg mee. Dus de trein is nog heel aardig. Kijk eens daar, hè. De leers door. En dan komt het helemaal door. Ja, dat is mooi. Hey. Succes. Victims of
En is dit iets wat je alleen hier doet of ben je gewoon... Ik zelf ben mee als vrijwilliger bij het bedrijf GV Audio. Ja? Nou ja, zij staan bij meerdere evenementen, Friestaatfestivals bijvoorbeeld. Maar Dokkum Open Air ben je nu. Wat maakt dit zo vet dan? Nou ja, het is dan ook de muziek die ik heerlijk vind. Nou ja, een paar jaar terug ben ik hier gewoon een keer als gast gekomen. Ja. Hartstikke leuk. En wat is leuk? Wat maakt het uniek? De mensen, de muziek, gewoon de samenhorigheid. Het is eigenlijk gewoon, iedereen wordt geaccepteerd zoals hij is. En, nou ja. En voor de mensen die Dokkum Open Air niet kennen, waarvoor moeten zij die vrijdagavond en zaterdag hier naartoe komen, volgens jou? Mensen hier, je wordt hier ook nog geaccepteerd. Maakt niet uit wie je bent, hoe je eruit ziet, maakt niet uit. Loop je erbij met de klomp aan. Met de vlag om je nek. Ik wou muziek. Wat is dat jij zegt van ja, dit is toch wat te gek. Kijk, ik hoorde net, ik zag een hele line-up. Maar ik hoor Rammstein coverband of tribute. Ja, ik denk dat vind ik dan soort van leuk. coverband in het Rammstein. Dat is vanavond. Ja. Op de Quart Stage. Dus, ja, gewoon leuk. Als je in ieder geval van de coverband houdt, is het leuk. Maar een van de grotere namen die bijvoorbeeld langs zou komen op dit evenement is Dragon Force. Dus speed metal, zoals dat tegenwoordig heet. Lekker snel, lekker vrolijk. Mensen worden er gewoon lekker vrolijk van, energiek van. Biertje erbij, heerlijk. Zonnetje. Heerlijk. Lekker veel drek. Nou, als het goed is, wordt het weer beter. Ja. Dat scheelt Dat weer. was goed komen inderdaad. Geniet er lekker van. Succes met opbouwen. Zijn jullie bijna klaar? Of, Nou, weet je, we gaan het licht nog even stellen en zo. Het duurt niet lang meer. Morgen is het niveau nou klaar. Oké, top. Succes. Geniet ervan. Goedenavond verder. Volgens mij wordt het hartstikke leuk. Tamme, dat zit nou in de studio, dat weet ik. Daar kan je vast nog meer over vertellen. En veel plezier. En iedereen jongens net stinnen, maar daarheen. Ben je nou op de camping van Dokkum Open Air? Je zit al iemand helemaal uitgerust. Kan ik er even bij komen zitten? Ja hoor, je doet maar. Mag ik deze stoel pakken? Dat mag, moet je wel voorzichtig mee zijn, want hij is een beetje... Nou, dan weet ik het wel, dan blijf ik staan geloof ik. Ja, dat is prima. Maar jullie zijn echt goed uitgerust en een biertje erbij en je bent er helemaal klaar voor. Absoluut, zeker weten. Ja. Ja hoor. En wat is dat nou? Want eigenlijk gaat het morgen pas los, toch? Ja, nou ja, vanavond is er nog iets van de nacht voor Dokkum. Ja. Vorig jaar ook al redelijk succesvol, heb ik begrepen. Dus ja, nou dit jaar weer. En dan gewoon eigenlijk, wat ik begrepen heb, voornamelijk voor de Dokkumers zelf. Nou ja, en je kan gewoon al je tent neerzetten en al losgaan. Dus, Wacht, dan pak ik gewoon het hele weekend mee. Ja, tuurlijk. Dan Gelijk, wordt goed weer. Ja, dat is prima. Maar waar kom je vandaan, ben ik wel benieuwd. Nou, want je klinkt niet Fries. Nee, klopt. Ik heb wel Friese voorouders, maar ik woon in Velp, bij Arnhem. Dus, Ja. En wat is dat dan? Want overal in Nederland zijn toch metalfeestjes. En waarom dan Dokkum Open Air? Want ik bedoel, we zijn hier naartoe gereden. Ik was nog nooit in Dokkum geweest. Nou, ik denk dus echt wel een uithoek. Het moet wel heel bijzonder zijn, Dokkum Open Air. Er zijn overal metalfeestjes, dat is inderdaad waar. Maar die zijn allemaal druk, groot. Kijk, daar staat ongeveer mijn auto. En bij Graspop en Wakken, ja, dan moet je 1,5 uur sjouwen voordat je er bent. Ja, nee. Kijk, dit is gewoon lekker klein, overzichtelijk, gezellig. Een lief klein festivalletje. En ja, hartstikke goed. Met z'n drieën? We zijn met z'n drieën. Ja. En waar komen jullie voor? Wat is nou het leukste op Dokkum Open Air? Behalve de sfeer en de leuke mensen. Welke bands? Primordial. Primordial. Ja. Sowieso. Testament mag nog even een keer Testament? zich bewijzen. Ja. Moonspell. Ja. Die hebben hier ook al een keer gestaan. Die waren erg goed. Ja. Bliksem, dat was wel aardig. Ja. We zijn dan een beetje in de sfeer aan het komen. Dat doe je door middel van een biertje. Ja. Salade zie ik er wel. Ja, er moet even wat vitamines bij komen. Hè. Dat, dat bier moet sterker wel. nog. Ja. We zijn in thema. Het bordje staat ginds. We hebben ons themalied. Een oude serie. MASH 4077. Vandaar
Het camonet en de foute bloesjes. Thema muziekje. Gewoon omdat het kan. Ik vind het leuk. Oh. 900 man komen hier. Hoeveel tenten steen nou? Nou, pak een beet. Nou, een stuk of 50. Ik zie nog de treien Die Hard volgens mij. Suicide Spelers. Sorry? Suicide Spelers. Kijk eens even, die ken ik. Het draait nu. Goeie, ja wat is het? Avondavond, hè? Dus ik dacht, kist er maar van staan, dan gaat het allemaal goed komen. Ja joh, kan niks gebeuren. Oké. Even voor de kijkers en luisteraars thuis. We staan hier nu op de camping van Dokkum Open Air. Oh, meen je dat nou? Ja, zeker weten. Dat is ook goed Net voor een jullie keer om te afslag weten. gaat genomen heeft of zo. Vertel eens even. Vertel eens, waar kom je vandaan? Delft. En wat is dat dan dat je zegt, ik ga naar Dokkum Open Air? Metal, Ja, feest. Feestje. feest, Beetje- metal, gezellige mensen, goede bands. De afgelopen 2 jaar was het echt mega gezellig hier, dus ja, waarom niet nog een keer? Er zijn er van die metal diehards die gewoon elk metalfeestje belangs gaan. Of is Dokkum Open Air toch wel even net even iets anders? Ja, dat is doen? Nee, dat is net even iets anders. Nee, we gaan, zeg maar, dit is leuk omdat het klein is. Ja, één En podium, dat is gewoon één gezellig. podiumpje, leuke bandjes, best wel grote namen ook nog wel. Ja. Dus ja, het is, en voor de rest klein campingje en Ja, op loopafstand van ons festivalterrein. Voldoende zitplek ook, een mooie biergarden ook, dat je lekker kan chillen, lekker kan zitten. Dus dat je ook niet heel erg hoeft te staan, dat is ook wel fijn. meestal ook veel merchandise en dat soort dingen. Dus kan je ja, je kan nieuwe t-shirts inslaan, vooral Ja. voor de bands die spelen en zo. Maar wat jullie nu beschrijven, is dat dan dat concept waardoor het buiten Friesland rijdt? Dokkum Open Air? Ja, het kleinschalige, het gezellige, dat is wel inderdaad waarom we hierheen komen inderdaad. Dus die grote festivals vind ik te groot, te veel mensen. Het is gewoon gezellig. Conclusie, vreet u een Dokkum Open Air en gewoon lekker bloeien, tintje zetten en sneurt u helemaal naar de kloten. Helemaal mee.